Nee, die kunnen we niet tellen. Het moment van schieten was goed gekozen, maar de bal lekker. Nou, toch was het een aardige kans. De coach probeert uiteraard het overwicht te behouden en de voorsprong vast te houden. Ze hoeven alleen de concentratie nog te verbeteren en rustig de wedstrijd uit te spelen. En de bal gaat uit via de speler. Is die goede maat? En Arfa. Remy. De scheidsrechter geeft de doeltrapper. Nog een paar minuten en ook deze willen ze graag benutten, deze twee teams. Het blijft spannend tot de laatste snik. Maakt zich wellicht al op voor een schot. Ja, en nu? Arfa. De scheidsrechter kent een vrije trap toe. De scheidsrechter voelt gewoon dat hij over de streep ging. Hij moest wel fluiten. Hij dacht ermee weg te komen, maar hij duidelijk aan zijn shirt goede beslissing van de scheidsrechter. En die gaat meters naast. Ja, Johan, zo'n kans krijg ik niet nog een keer. Santon.